seruan hatiku dan keluhku tak tersembunyi bagimu. Dalam kesesakanku ku mau berdiam dan berharap padamu. Yesus, kau sumber kekuatanku. Sebab aku ini milikmu, aku di dalam hatimu, kasih setiamu yang menghidupkan aku. Sebab aku ini milikmu, aku letakkan hidupku, biar kehendakmu kerjakanlah dalamku. Oh haleluya, anugerahkan Tuhan kasih-Mu. Rakan kuasa, ubahkan hatiku Tuhan.
sorga, Vader in de hemel, dalam nama Tuhan Yesus in de Kristus, naam van onze Heer Jezus kembali lagi Christus. Tuhan malam hari We ini, zijn weer terug deze avond. kami mau belajar daripada kebenaran We firman. willen leren uit de waarheid van uw woord. Mari Tuhan berbicara dalam kehidupan Komt u kami, Heer, wilt u tot een ieder van ons spreken. sehingga kami boleh mengerti apa yang menjadi kehendak-Mu Zodat di dalam wij hidup kunnen ini. begrijpen wat uw wil is voor Terima onze kasih levens. Tuhan. Wij danken u Heer. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus siap untuk mendengarkan zijn we firman. bereid om uw woord te horen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, broeders en zusters. Kembali lagi pada kesempatan malam hari ini, En wij hebben weer de gelegenheid deze avond. kita akan melanjutkan pelajaran Alkitab kita Wij willen doorgaan met de les of de lering van onze Bijbel. dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Efesus. Van de brief van apostel Paulus, gericht aan de kerk in Efeze. Dan kita sekarang masuk pada Fatsal yang kelima ayat yang ke-8 sampai ayat yang ke-10. En wij zijn nu terechtgekomen bij hoofdstuk 5 vers 8 tot en met 10. Dan judul firman Tuhan malam hari ini En adalah de titel van Gods woord deze avond: hidup sebagai anak-anak terang. te leven als een kind van het licht. Nah, mari kita akan membacakan ayat-ayat firman Allah ini. Kom, laten wij samen de versen Gods woord lezen. Efesus 5 ayat 8 sampai 10. Efeze 5 vers 8 tot en met 10. Memang dahulu kamu adalah kegelapan, Want u was vroeger duisternis, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. maar nu bent u licht in de Heer. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang. Wandelt als kinderen van het licht. Karena terang hanya berbuahkan kebaikan Want de vrucht van het licht bestaat in louter goedheid dan keadilan en gerechtigheid dan kebenaran. en waarheid. Dan ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. En toets wat de Heer welbehagelijk Ya, dalam is. terjemahan yang lain, In de andere vertaling. berusahalah mengenal apa yang menyenangkan hati Tuhan. Doe de moeite voor om God te behagen in de dingen die God behaagt. Nah, saudaraku, sebagaimana fungsi dari sebuah lampu untuk menerangi En kegelapan, u weet wat de functie is van de lamp en dat is om de duisternis te verlichten. demikian pula dengan kehidupan kita sebagai anak-anak Zo is terang. het ook, geldt het ook voor ons allen als kinderen van het licht. Dimanapun saudara dan saya berada, Waar u en ik ook mogen zijn. apapun situasinya, En wat ook de omstandigheden zijn. biarlah hidup kita ini harus mempresentasikan sebagai anak-anak terang yang terus menerangi dunia yang gelap ini. En laat ons leven als licht en de kinderen van het licht. En steeds ook als een voorbeeld zijn om deze duistere wereld te verlichten. Nah, hidup sebagai anak-anak terang adalah hidup tanpa drama. En zo, wanneer wij leven als kinderen van het licht, dan zal er niet een leven zijn vol van drama. Tanpa kepalsuan, Zonder valsheid, ya, tanpa kemunafikan. zonder bedrog. Hidup sebagai anak-anak terang menjunjung tinggi nilai integritas. En wanneer wij leven als kinderen van het licht, dan hebben wij de integriteit als hoogste prioriteit. Dan Tuhan Yesus berkata di dalam Matius 5 ayat 16. En de Heer Jezus zegt ook in Matthäus 5 vers 16. Kita lihat apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus En wij willen lezen wat de Heer Jezus daar zegt. kepada kita semua, kepada murid-muridnya, kepada En dat nu pengikut-pengikutnya. gericht aan ons allen, gericht aan zijn volgers, gericht aan zijn discipelen. Matius 5 ayat 16 di sana dikatakan, demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang. En zo staat daar in Matthäus hoofdstuk 5 vers 16, vers 6. En laat zo uw licht schijnen voor de mensen, opdat zij uw goede werken zien. Supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. En uw Vader die in de hemelen is verheerlijken.
Jadi saudaraku, kita lihat di sini Dus we zien hier, broeders en zusters, bahwa kita sebagai anak-anak terang, Tuhan berkata kita ditempatkan di tempat yang di depan, dikatakan. en als we dit goed lezen, dat betekent dat de Heer ons plaats of zet eigenlijk helemaal vooraan. Hendaklah terangmu bercahaya di depan orang. En dan staat hier, laat zo uw licht schijnen voor de mensen. Ini berarti kita berada di depan. Dat betekent dat wij vooraan moeten staan. Di depan ini maksudnya untuk menuntun dan membawa banyak orang yang hidup dalam kegelapan kepada terang Kristus. Wat vooraan wordt bedoeld is dat wij vooraan moeten staan om de mensen te brengen, om de mensen te leiden en zo naar het licht van Christus. Ingat saudaraku, Denk bahwa eraan. kita hidup berada di depan mereka. En wat ons leven staat voor hen. Yaitu Allen. mereka yang masih hidup di dalam kegelapan. Voor hen allen die allemaal nog in de duisternis leven. Supaya mereka melihat perbuatan-perbuatan kita. Zodat zij onze daden ook mogen zien. Dan mereka memuliakan Bapa di sorga. En dat wij lezen dat zij de Vader willen verheerlijken. Itulah sebabnya kehidupan Kristus yang adalah terang dunia itu harus lebih kuat di dalam hidup kita. En daarom dat die Christus het licht van de wereld is. En dat moet ook zo sterk aanwezig zijn in ons leven. Ya, karena terang Kristus itulah yang menuntun banyak orang menuju kepada pertobatan yang sejati. Want dat licht van Christus zal moeten brengen, zal moeten leiden vele mensen om naar dat licht te komen. Dan jika terang Kristus itu terpancar di dalam diri kita, En als het licht van Christus ook te zien is, of dat wij dat kunnen laten schijnen in ons leven, maka bisa dipastikan bahwa kita betapa transparannya hidup ini, saudaraku. dan zal er ook aan ons leven moeten zien dat wij niet duisternis leven, maar transparant leven. Tidak ada yang tersembunyi. En er is niets wat verborgen moet zijn of geheim. Tidak ada kata kompromi akan dosa. En dan zullen wij ook niet compromissen sluiten met de zonde. Sebab terang Kristus itu ada di dalam diri kita. Omdat het licht van Christus in ons leven aanwezig is. Nah, saudaraku, malam hari ini kita mau melihat En op deze avond willen wij samen kijken. apa kata firman Tuhan Lezen, wat zegt Gods woord jika tot hidup ons. saudara dan saya Als u en mijn leven, sebagai anak-anak terang, wij zijn als de kinderen van het licht. dan apa yang dapat kita hasilkan? En wat kunnen wij dan voortbrengen, of wat uit ons leven zal moeten komen? Apa yang dapat kita presentasikan melalui hidup kita kepada dunia En ini? wat kunnen wij eigenlijk aan deze wereld presenteren om ons heen? Apa yang dapat kita bagikan kepada dunia yang gelap ini? En wat kunnen wij ook delen in deze donkere wereld om ons heen? Firman Tuhan berkata demikian, saudara. Het woord zegt tot ons het volgende. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang, Nogmaals, zo laat uw licht schijnen, karena terang hanya berbuahkan kebaikan. en er staat hier, want het licht zal ook goede werken moeten laten zien. Jadi firman Tuhan mengatakan bahwa melakukan kebaikan adalah ciri dari kehidupan anak-anak terang. En dan lezen wij en trekken wij een conclusie dat goede werken of goede daden één van de kenmerken zijn van de kinderen van het licht. Mari saya mengajak saudara membuka dalam Kisah Rasul 9 Ik wil met u allen openslaan Handelingen hoofdstuk 9 ayat yang ke-36. vers 36. Di situ kita akan menjumpai seorang wanita bernama Tabita. En dan zullen wij ook iets lezen over een vrouw genaamd Tabitha. Ya, Kisah Rasul 9 ayat 36. Di Yope In Handelingen 9 vers 36. En er was te Joppe ada seorang murid perempuan, een discipelin, een ya, vrouw. ini murid ini, ya, bernama Tabita, dalam bahasa Yunaninya Dorcas. Genaamd Tabitha, hetgeen vertaald betekent in de Griekse taal
Dorcas. Perempuan itu banyak sekali berbuat baik dan memberi sedekah. En deze vrouw was overvloedig of heeft vele malen in goede werken en aalmoezen gegeven. Jadi Tabita ini adalah seorang anak Tuhan yang sungguh-sungguh mencintai pekerjaan Tuhan. Dus deze vrouw Tabitha was werkelijk een vrouw die met heel haar hart van Gods werk hield. Karena dia disebut seorang murid En voor perempuan. haar werd ook expliciet erbij vermeld haar naam een discipline. Jadi dia murid Tuhan, saudaraku. Een vrouwelijke discipel. Tetapi ada sesuatu yang menarik perhatian kita di sini. Maar er is iets wat onze aandacht moet trekken hier. Bahwa Tabita adalah seorang yang sering kali berbuat baik dan memberi sedekah. Is dat zij, Tabitha, overvloedig of heel vaak in goede werken en aalmoezen gaf. Jadi perbuatan baik yang dilakukan oleh Tabita ini dia seorang penjahit, saudaraku, membuat baju-baju untuk para janda. En zo wanneer wij dan haar haar leven lezen, dan weten wij dat zij een naaister was. Ze was een naaister, ja, maar speciaal ook voor de weduwen wil zij. Jadi Tuhan memberikan talenta kepada Tabita ini Dus God gaf aan haar, Tabitha, talenten. untuk menjahit pakaian-pakaian khusus untuk para janda-janda yang hidup pada waktu En itu. het bijzonder speciaal voor de weduwen in haar omgeving, in haar tijd te naaien. Mungkin kleding. orang melihat pada saat itu, saudaraku, En misschien om haar heen, de mensen die dat allemaal zagen, bahwa Tabita ini hanya merugikan diri sendiri. is wanneer we dat goed lezen, zij wilde dit graag doen. En het lijkt net alsof zij daarmee geen enkel winst kan behalen. Dia bukan orang kaya, Ze was niet speciaal vermeld als een rijke mens. dia bukan orang yang berduit, En hier staat ook niet geschreven dat zij... tetapi dia adalah seorang yang suka bersedekah atau melakukan perbuatan baik. Maar over haar werden die dingen vermeld. Dat ze goede werken, goede daden deed. En ook mensen aalmoezen of geld gaf. Nah, satu ketika terjadi dalam kehidupan Tabita, Tabita meninggal dunia, saudara. En op één dag was het gebeurd opeens dat die Tabitha stierf. Nah, Tabita meninggal dunia. Tabitha stierf op dat moment. Berarti untuk janda-janda, mereka tidak bisa mendapatkan baju yang dibuat oleh Tabita. Dat betekent, dan kunnen de weduwen niet meer kleding krijgen die zij steeds gaf aan hen allen. Betapa sedihnya para janda-janda waktu itu, saudaraku. En hoe verdrietig zou het kunnen zijn voor al de weduwen voor haar in die tijd. Karena mereka kehilangan orang yang sangat begitu berbuat baik kepada mereka. Omdat met andere woorden, zij was een persoon die zo waardevol was. Omdat zij steeds goede daden wilde doen aan Dan hen. saya melihat jeritan para janda-janda ini dilihat dan didengar oleh Tuhan. En ik denk dat ook de weduwen ook over haar huilden, in rouw waren en verdrietig waren. En de Heer zag dat alles ook aan. Karena Tuhan melihat semua perbuatan baik yang dilakukan oleh Tabita. En God zag ook wat allemaal gedaan is door Tabitha. Sehingga Tuhan menyuruh Petrus En daarom staat hier iets geschreven dat God Petrus zond untuk datang ke Yope om speciaal naar Joppe te komen. dan berdoa buat Tabita yang meninggal dunia ini. Dan voor die ene persoon Tabitha te willen bidden die al gestorven was. Dan mujizat terjadi. En er gebeurde een wonder. Tabita bangkit dari kematian. Tabitha stond op uit de dood. Jadi kita bisa melihat di dalam Alkitab, saudara. Dus we kunnen dat zelf ook lezen in onze Bijbel. Ada beberapa bukti Er zijn bewijzen tentang orang-orang yang mati dibangkitkan dari kematian. dat over geschreven staat dat ook zelfs de doden die al gestorven zijn, dat zij daarna opstonden. Sehingga melalui peristiwa ini, saudara, En dat door deze gebeurtenis
broeders en zusters. Maka tersiarlah kabar ke seluruh Yope. Zo is ook het verhaal of de gebeurtenis verspreid over heel Joppe. Sehingga banyak orang menjadi percaya kepada Yesus. En dat ook vele mensen daardoor geloof hebben gekregen in Jezus. Yesus adalah juru selamat. Jezus is de verlosser. Yesus adalah Tuhan. Jezus is de Heer. Yesus adalah terang dunia itu. Jezus is het licht van de wereld. Nah, saudaraku, Broeders en di zusters, zaman sekarang ini in deze tijd, vandaag de seringkali dag, ada banyak orang Kristen vaak kan het zijn de christenen. ya, berpandangan egois. En dat wij misschien een egoïstische zienswijze hebben. Ya, sehingga mereka enggan untuk melakukan perbuatan baik kepada orang lain. En dat wij traag zijn om goede dingen te doen of te verrichten aan andere mensen of voor andere mensen. Apalagi kalau mereka sendiri menghadapi sebuah masalah. En wat meer als ze zelf op dat moment ook iets moeilijks mee Alasan maken. itulah yang dipakai. Saya aja mengalami masalah. Masa saya mau menolong orang lain? En dan denken wij bij onszelf, ja maar ik heb het zelf al moeilijk. Waarom zou ik dan toch andere mensen moeten helpen? Dan seringkali ketika datang masalah dalam kehidupan orang Kristen, En vaak kan het ook gebeuren wanneer er problemen of moeilijkheden komen in het leven van de christen. jujur, seringkali ada banyak orang hanya terfokus kepada masalahnya. En laten we eerlijk zijn, vaak zijn we als mens alleen maar gefocust op onze eigen problemen, onze eigen moeilijkheden. Mereka lupa akan berkat-berkat Tuhan yang selama ini mereka terima dari Tuhan. En wij vergeten vaak daarbij dat wij zoveel zegeningen van God hebben gekregen of ontvangen. Seringkali rasa khawatir yang dimiliki jauh lebih besar daripada apa yang dia rasakan selama ini pertolongan Tuhan dalam hidupnya. En vaak focussen we alleen maar op de angst of vrees, meer dan wat wij zelf op dit moment tot nu toe hebben ervaren van God. Rasa khawatir seringkali lebih besar daripada rasa syukurnya kepada Tuhan. Onze angsten spreken nog meer dan onze dankzegging tot God. Dan akibatnya, saudaraku, En het resultaat of gevolg is, mereka tidak bisa berbuat baik, is dat we niet goede daden willen doen of verrichten. bahkan cenderung menyalahkan Tuhan. En dan komt er de neiging erbij dat we vaak ook God de schuld geven van alles wat is om ons heen. Tapi malam hari ini, Maar op deze avond, kita diingatkan lagi oleh firman wij Tuhan worden weer herinnerd of gewaarschuwd. bahwa saudara dan saya adalah anak-anak terang. En dat u en ik moeten zijn als de kinderen van het licht. Tuhan Yesus sudah menerangi kehidupan kita. De Heere Jezus heeft al onze levens ook verlicht. Dulunya kita gelap. Vroeger voorheen leefden wij in de duisternis. Dulunya kita hidup di dalam kegelapan. Vroeger leven wij in donker. Tetapi sekarang, haleluya, Maar nu, halleluja, setelah kita hidup di dalam Kristus, dat wij ons leven hebben in maka Christus. terang Kristus itu menyinari kehidupan kita. Haleluya. Zo zal het licht van Christus steeds ons leven verlichten. Sehingga Halleluja. Zodat terang yang kita terima dari Tuhan het itu licht dat wij van de Heer hebben kita ontvangen, pancarkan kepada orang dat lain. wij willen laten doorschijnen door ons leven heen aan andere mensen. Dengan apa? Met wat? Dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. En dat houdt ook in om goede daden te willen verrichten of goede daden te doen. Karena terang hanya berbuahkan kebaikan. Want het licht zal, zoals hier staat, ook goedheid voortbrengen. Sehingga Zodat setiap orang yang datang kepada terang itu, elke persoon die tot zijn licht setiap komt, orang yang melihat perbuatan baik yang dilakukan oleh anak-anak Tuhan, en dat elke persoon die mogen zien de daden of de werken van Gods kinderen, mereka akan memuliakan Bapa di dat sorga. zij Haleluya. door de hemelse Vader willen verheerlijken. Dan yang kedua, Halleluja. saudaraku, En de tweede punt, firman broeders en Tuhan zusters, berkata bahwa terang akan berbuahkan keadilan. en er staat ook duidelijk vermeld, dat we hebben lezen, dat het licht de gerechtigheid zal voortbrengen. Terang, karena terang hanya berbuahkan kebaikan dan
keadilan dikatakan di sana. Allereerst de goedheid, maar daarnaast wordt ook vermeld de gerechtigheid. Nah, di mata Tuhan keadilan adalah sesuatu yang sangat penting. Maar ook de gerechtigheid, dat is iets wat voor Gods ogen ook belangrijk is. Karena Tuhan melihat saudara dan saya hidup di dunia yang penuh dengan ketidakadilan. En in het Indonesisch is duidelijker, dus dat wij in eerlijkheid of oprechtheid leven. Want in de wereld waarin wij leven, daar is niet meer oprechtheid of eerlijkheid. Dunia penuh dengan ketidakadilan, itulah sebabnya Tuhan mengutus hidup saudara dan hidup saya. En de wereld is niet meer eerlijk, of er is geen gerechtigheid meer. En daarom niet voor niets zal God u en mij ook uitzenden. Kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Tuhan. U en ik, wij allen zijn door God uitgekozen. Untuk apa? Untuk menyatakan keadilan. Voor, hier staat het geschreven, de gerechtigheid te laten zien. Ya, anak-anak terang akan berbuahkan keadilan, De saudara. kinderen van het licht zullen ook de gerechtigheid laten zien. Nah, apa kata Alkitab tentang keadilan itu En sendiri? wat zegt de Bijbel ons nog meer dan over dat woord gerechtigheid? Yesaya 61 ayat 8 di sana dikatakan. En daar staat ook iets geschreven Yesaya 61 ayat 8. in Jesaja 61 vers 8. Apa kata firman Tuhan tentang keadilan itu sendiri? Wat zegt hier Gods woord over wat heet gerechtigheid? Nih Tuhan bilang begini, karena De Heer zegt aku dit. Tuhan Want ik, de Heer, mencintai keadilan. Lihat. heb het recht. Jadi Tuhan sangat-sangat mencintai keadilan. Met andere woorden, de Heer houdt van gerechtigheid, Dan eerlijkheid. membenci perampasan dan kecurangan. En ik haat onrechtmatige roof of diefstal. Dalam kesetiaanku, aku akan memberi upah kepada umatku. En ik zal hun stipt, hun loon of mijn loon geven aan volk. Dan mengikat perjanjian kekal dengan mereka. En een eeuwig verbond met hen sluiten. Jadi kita ini anak-anak terang, We saudara. hebben nu over dat we allen kinderen van het licht zijn. Anak-anak terang harus berbuahkan keadilan. En de kinderen van het licht, nogmaals, moeten de vrucht van gerechtigheid of eerlijkheid voortbrengen. Mengapa? Karena Tuhan yang saudara dan saya sembah adalah Tuhan yang mencintai Waarom? keadilan. God, de Heer, staat hier letterlijk, heeft het recht lief of oprechtheid, eerlijkheid. Dunia ini penuh dengan ketidakadilan. En deze wereld waarin wij zitten is vol van oneerlijkheden. Tetapi Tuhan mencintai keadilan. Maar God houdt van het recht. Nah, satu kali saudaraku ada Eén keer, broers en sepasang zusters, suami istri. man en vrouw, Dia sudah lanjut usia een paar en zij waren al oud geworden. dan mereka punya 3 anak. Ze hebben 3 kinderen, 2 perempuan, 2 dochters yang bungsu laki-laki. en de jongste een zoon. Nah, mereka membuat satu statement En ze hebben een statement gemaakt. untuk memberikan warisan yang mereka miliki kepada anak-anak mereka. En dat zij ook hun erfenis willen laten verdelen onder hun kinderen. Ya, yang perempuan, yang paling tua perempuan, nomor 2 perempuan, Een dochter, de tweede ook een dochter. mereka hanya mendapat 25%, 25%. Die 2 oudste kinderen hadden in ieder alleen maar 25% gekregen. Ya, sedangkan anak yang bungsu yang laki-laki itu Terwijl die jongste zoon 50%. 50% van de erfenis zou krijgen. Loh, kok bisa begitu? En dan vraag je als mens af, Kenapa enggak? hoe kan dat of hoe is dat mogelijk? Kenapa tidak dibagi rata? Adil. Je zou zeggen dat een erfenis altijd eerlijk verdeeld moet worden. Maka ayahnya berkata, En die vader zei, karena yang perempuan itu dia akan menikah dengan orang lain dan akan membawa family namanya suaminya. en die vader zei als reden en dat de dochter zal trouwen
En dus niet meer de naam van de vader zal dragen. Jadi En dua- daardoor de naam van de man zal overnemen. Dua-dua hanya dapat 25%. Dat is de reden geweest waarom die twee dochters alleen maar in ieder 50% kregen. Sedangkan anak yang bungsu, udah bungsu laki-laki lagi. En de jongste, een zoon. Dia akan membawa nama famili. Hij zal de familienaam voordragen. Maka anaknya yang bungsu itu, yang laki-laki itu dapat 50%. En daarom, die reden werd er genoemd, daarom aan hem 50%. Dan itu banyak kita jumpai dalam keluarga-keluarga seperti itu. En dat kunnen wij, ja, het is er niet hier misschien, maar in Indonesië is dat heel veel. Ya, tetapi Tuhan tidak begitu. Maar met God is dat niet zo. Tuhan tidak begitu. God werkt niet op die manier. Tuhan dia bersikap adil. God werkt rechtvaardig. Saudara dari kalangan orang mampu atau saudara dari kalangan orang yang tidak mampu, Als je Tuhan komt- tetap berlaku adil kepada kita. Of je komt van een gezin wat rijk is of veel geld heeft, of niet van een gezin wat rijk is of veel geld heeft. God zal rechtmatig of recht handelen. Tetap janji Tuhan itu, janji keselamatan itu tetap berlaku baik orang Kristen yang baru percaya maupun orang Kristen yang sudah lama percaya, tetap janji Tuhan berlaku sama, God- diselamatkan. Gods beloften is voor een persoon die pas gered is, of een persoon die al lang in de Heer is. Gods beloften blijven stand houden. Hij houdt zich aan zijn beloften vast. Maakt niet uit hoe lang wij in de Heer zijn. Jadi tidak ada saudaraku yang namanya, oh yang ini baru percaya jadi dapatnya sekian persen, yang ini sudah lama percaya dapatnya lebih banyak. Enggak, sama Tuhan En voor sama. Gods ogen, of je lang in de Heer bent, of gelovig bent, of niet lang in de Heer of gelovig bent, zijn beloften zijn voor iedereen gelijk eigenlijk. Karena di dalam Alkitab juga diceritakan Want in de Bijbel wordt ook iets vermeld. bagaimana ada hamba-hamba yang mau bekerja kepada tuannya. En dat hier staat geschreven over dienaren die voor zijn baas, voor de Heer willen werken. Ada yang bekerja dari pagi sampai sore. Er zijn er die van 's morgens tot in de avond werken. Ada yang bekerja dari pertengahan hari sampai sore. En anderen gaan later met hun werk beginnen, misschien in de middag tot de avond. Tapi ada yang bekerja 1 jam sebelum selesai, dia bekerja, dia masuk bekerja. En er zijn later die later instromen en dat ze misschien alleen maar 1 uur hebben gewerkt. Tapi firman Tuhan berkata, Maar Gods woord Tuhan zegt, sudah adakan perjanjian. God heeft al een belofte gemaakt. Semuanya akan mendapat upah yang sama. Allen zullen dezelfde beloning of hetzelfde deel krijgen. Oh, orang berkata, oh nggak adil dong. Kita udah dari awal sampai sore, kenapa yang baru masuk kok upahnya sama? En als mensen denken, ja, maar het is toch niet eerlijk? Dat is toch niet rechtvaardig? Want andere mensen zullen denken van, maar wij zijn al veel langer aan het werk. Waarom zouden wij dan dezelfde loon krijgen met de andere vergelijking? Justru itulah menunjukkan keadilan Tuhan, saudaraku. En die dingen wil God ook rechtvaardig zijn. Karena Tuhan menghendaki Want wij moeten weten wat Gods wil is. semua orang Dat alle mensen diselamatkan. gered mogen Tidak worden. ada satupun yang terhilang. En dat niemand verloren zou moeten gaan. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini, God saudaraku. heeft deze hemel en aarde gemaakt. Bukan hanya Tuhan bagi orang-orang dahulu saja. God is niet alleen maar een God voor de mensen van vroeger. Bukan hanya Tuhan bagi bangsa Israel saja. God is niet alleen de God die voor het volk van Israël was. Tetapi Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini Maar de God die deze hemel en aarde gemaakt heeft. adalah Tuhan untuk semua bangsa, Is semua de makhluk. God voor alle volken, voor alle wezens. Supaya barang siapa yang percaya kepadanya Zodat allen die in hem willen geloven tidak binasa, niet verloren zal gaan. melainkan beroleh hidup yang kekal. Maar Haleluya. het eeuwige leven zal ontvangen. Karena Halleluja. dia adalah Tuhan yang mencintai keadilan. Want hij is de God die van het recht houdt of Tapi rechtvaardigheid. saudara jangan langsung berpikir, oh kalau Tuhan mencintai keadilan, nanti saja saya bertobatnya nanti. Maar laten we vooral niet bij onszelf daarna denken van ja,
als God echt werkelijk God is die van recht houdt, dan hoeven wij veel later Nanti ons aja, bekeren. sekarang senang-senang dulu. Later. Nu nog niet. Nu kunnen wij nog alles doen wat we willen doen. Sekarang pokoknya kita senang-senang dulu, pesta pora, apa Nu saja kunnen wij kita lakukan. alles doen, feesten en allerlei dingen meer. Tuhan kok maha adil, nanti aja kalau kita sudah tua. En dan denken wij, ja, God is toch rechtvaardig, houdt van het recht. Straks later, wanneer we oud zijn geworden. Sudah nggak bisa berbuat apa-apa En lagi. misschien als we later niet meer kunnen doen, Baru kita mau datang kepada Tuhan. dan pas willen wij tot God komen. Itu adalah pikiran yang picik. Dat is een kortzichtig denken. Karena tidak ada seorang pun yang tahu Want niemand van ons weet kapan dia meninggal dunia. wanneer Tidak wij ada seorang zullen pun. sterven. Geen enkele mens of persoon weet dat. Mungkin saudara berkata, loh lihat aja itu orang yang mati, penjahat yang disalib bersama dengan Tuhan Yesus. Ja, en dan denkt u zelfs ook nog erbij. Ja, klaar, laten we maar kijken naar die mensen, die mannen die naast de Heer Jezus stonden. Ya, pada waktu dia mau mati, dia bilang, Yesus, kalau engkau ke Firdaus, jangan lupa akan aku. En mensen van geweld, en zij hebben gedaan allerlei dingen, maar ze hebben, een van die mensen zegt, ja, Heer, denk aan mij als u naar het paradijs gaat. Dan hari itu juga Yesus berkata, En op diezelfde dag heeft de hari Heer ini ook juga gezegd, op dezezelfde kamu dag akan bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. zal je met mij in het paradijs zijn of komen. Jadi kita berpikir, Dus, biarlah kita seperti penjahat itu aja, kita laat sekarang ons leven senang-senang. maar zo zijn als die ene persoon, die persoon die als crimineel is eigenlijk. En nu hebben we nog alle vrijheid Itu om pi- alles te willen doen. Itu pikiran yang picik, saudaraku. Maar als we goed over nadenken, als wij die gedachte hebben, dan zijn wij kortzichtig. Ya, penjahat yang disalib itu tidak pernah mendapat kesempatan dalam hidupnya untuk mendengar berita keselamatan dari Yesus. Die crimineel naast de Heer Jezus aan het kruis heeft niet meer de gelegenheid gekregen om de tijd te hebben de bericht van Jezus of het evangelie te horen. Kesempatan yang dia miliki adalah dia disalib bersama dengan Tuhan Yesus. Want de laatste gelegenheid dat hij nog als mens heeft gekregen was alleen nog maar aan het kruis te hangen met de Heer Jezus. Beda dengan kita di zaman sekarang. Heel anders met nu bij ons in Kita deze bisa tijd. mendengar berita Injil Wij keselamatan. kunnen zo vaak het bericht van het evangelie horen. Lewat internet kita bisa dengar. Door het internet, Lewat YouTube kita bisa mendengar. door YouTube, Lewat Facebook kita bisa door mendengar. Facebook kunnen wij horen. Lewat media sosial yang lain kita bisa mendengar Door tentang Injil zoveel keselamatan. middelen van sociale media kunnen wij allemaal vandaag de dag het bericht of de boodschap van de redding Tidak horen. ada alasan untuk kita berkata, Maar nu is het, wij hebben geen enkel reden of smoes meer. oh nanti aja kita mau ikut Tuhan nanti aja. En dat wij kunnen zeggen, oh doe maar voor later als ik al oud ben. Pertanyaannya adalah, En de vraag nu is, sekarang atau tidak sama sekali? de vraag voor ons blijft nu dan nog over of wij willen nu vandaag van de gelegenheid gebruik maken Ja. of helemaal niet. Dia Tuhan yang adil. Want hij is de rechtvaardige God. Sekarang adalah kesempatannya bagi kita. En nu is voor ons de gelegenheden. Barang siapa yang datang kepada Yesus dan percaya kepada Yesus, Wie- dia diselamatkan. Wie tot Jezus wilt komen en geloven in hem, hij of zij zal gered worden. Tapi barang siapa yang tidak percaya, Maar voor degenen die niet in hem willen geloven, dia pasti dihukum. wij zullen zeker veroordeeld worden. Itulah daarna. keadilan Tuhan, saudara. En dat is wat wij kunnen zeggen. Itulah keadilan Tuhan. Gerechtigheid of het recht van God. Ya. Tidak ada abu-abu, tidak ada, saudara. Voor ons bestaat niet de grijze gedeelte of grijze kleur. Ya di atas ya, tidak di atas tidak. Ja zal ook werkelijk ja moeten zijn in ons leven. En nee is nee. Makanya firman Allah berkata, En daarom Gods woord zegt. terang hanya berbuahkan keadilan. Het licht zal vruchten van gerechtigheid
gerechtigheid of eerlijkheid met zich meebrengen. Ya, Yesaya 30 ayat 18 di sana dikatakan. Zo staat daar ook in Jesaja 30 vers 18. 18 di sana dikatakan. Daar wordt ook gezegd, Sebab itu Tuhan menanti-nantikan saatnya hendak menunjukkan kasih-Nya kepada kamu. daarom verlangt de Heer ernaar u genadig te zijn of u liefdevol te zijn. Sebab itu Ia bangkit hendak menyayangi kamu. En daarom zal je opstaan en daarom zal het zich verheffen om zich over u te ontfermen. Sebab Tuhan adalah Allah yang adil. En lezen we verder, want de Heer is een God van recht. Berbahagialah semua orang yang menanti-nantikan Dia. Welzalig allen die op hem wachten. Jadi kalau kita sebagai anak-anak terang, saudaraku, We hebben nu over dat we allen als de kinderen van het licht moeten zijn. maka sifat Tuhan harus ada di dalam hidup kita. Dan zal ook het karakter of kenmerk van God ook in ons leven aanwezig moeten zijn. Yaitu apa? En wat is dat? Keadilan. Gerechtigheid of recht. Ya, Tuhan adalah Allah yang adil. God is de God van rechtvaardigheid of recht. Anak-anak Tuhan juga Zo ook zouden de kinderen van de Heer moeten zijn. harus melakukan keadilan. Wij moeten ook recht handelen. Ya, jangan abu-abu, jangan Laten we niet willen tussen. Tidak boleh. daartussen Nggak en boleh. op grijze wereld te willen leven. Laat dat niet zo zijn. Kalau kita betul-betul mau ikut Yesus sungguh-sungguh. Als wij werkelijk Jezus willen volgen, doe dat ook met heel ons hart. Lalu yang ketiga, saudaraku, En het derde punt, moet ik di sana zeggen, dikatakan juga terang berbuahkan kebenaran. Lihat. is dat het licht voor zal brengen de waarheid. Ya, kebenaran. De waarheid. Ini masih di dalam Efesus 5 tadi, ayat yang In Efesië ke-8 5 vers sampai 8. ke-10. Terang berbuahkan kebenaran. En het licht zal met zich meebrengen waarheid. Apa maksud dari buah kebenaran di sini? Wat zijn dan de vruchten van de waarheid? Moet ik zeggen. Mari saudara, saya ajak saudara membaca dalam Yakobus 3 ayat 18. Laat u en ik allen openslaan in Jacobus. Yakobus 3 ayat 18. Jacobus 3 Vers 18. 18. Di sana dikatakan oleh firman Tuhan. Daar wordt gezegd in Gods woord. Dan buah yang terdiri dari kebenaran Maar gerechtigheid is een vrucht. ditaburkan dalam damai untuk mereka yang mengadakan damai. Gerechtigheid is een vrucht die in vrede wordt gezaaid voor hen die vrede stichten. Artinya, Dat betekent- buah dari kebenaran itu menghasilkan damai sejahtera. De vrucht van Halleluja. gerechtigheid zal met zich meebrengen de vrede onder ons. Makanya saudara, ketika saudara dan saya hidup di dalam Yesus, En het moment dat wij in Jezus leven, kita hidup dibenarkan oleh Yesus. dan leven wij ook een leven dat gerechtvaardigd is in Jezus. Dibenarkan oleh Yesus sehingga Gerechtvaardigd. hidup saudara dan saya hidup di dalam kebenaran. En zodat wij, u en ik, in staat zijn in de waarheid daarna te lopen. en Kalau leven. saudara dan saya hidup di dalam kebenaran, Als u en ik willen in de waarheid leven. kebenaran itu akan menghasilkan damai sejahtera. En die waarheid zal ook met zich meebrengen vrede. Tidak ada ketakutan, Dan zal er ook geen angst meer tidak zijn. ada kekhawatiran. Dan zullen ook niet steeds zorgen meer zijn. Kenapa? Karena damai sejahtera Kristus menaungi kehidupan. Waarom niet? Omdat de vrede van Christus ons omringt. Kalau saudara dan saya hidup di dalam kebenaran, Als u en ik in de waarheid leven, maka kemana saja kita pergi, waar wij ook naartoe gaan, di mana saja kita berada, waar wij ook zullen komen of zijn, damai sejahtera itu selalu menyertai kehidupan kita. de vrede van God zal Halleluja. steeds met ons gaan. Makanya di sini Halleluja. dikatakan orang yang membawa damai. En daarom wordt hier ook vermeld mensen
die de vrede brengen. Orang yang membawa damai. Mensen of personen die vrede met zich meebrengen. Kenapa? Karena dia hidup di dalam kebenaran. Waarom kunnen wij vrede met zich meebrengen? Omdat wij in de waarheid hebben geleefd. Kemana saja orang itu pergi selalu membawa damai. In de Halleluja. waarheid leven, waar wij ook naartoe zullen gaan, wij zullen steeds de vrede met ons meebrengen. Yohanes 8 ayat 32. Ini Tuhan Yohanes- berkata begini. 38, Yohanes 8, Yohanes 8 vers 32. 32. Apa kata firman Allah? Wat zegt Gods woord? Lihat. Kalau saudara dan saya hidup di dalam kebenaran, Als u en ik in de waarheid leven, bisa dikatakan dan Dan kamu akan mengetahui kebenaran. maar u zal de waarheid verstaan. Dan kebenaran itu, haleluya, En de waarheid, halleluja, akan memerdekakan kamu. zal u vrijmaken. Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, kita anak-anak terang. wij zijn toch kinderen van het licht. Damai sejahtera Kristus itu selalu ada dalam hati kita. Wij weten nu dat ook de vrede van Christus in ons harten is. Dan Alkitab mengatakan, En daarom zegt de Bijbel ook verder, jika kamu mengetahui kebenaran nogmaals over wanneer wij de waarheid kennen of weten, dan kebenaran itu verstaan, akan memerdekakan kamu. dan zal de waarheid ons Wauw. werkelijk vrijmaken of bevrijden. Kita sungguh-sungguh menjadi orang-orang yang merdeka. Dan zijn wij werkelijk ook mensen die vrijgemaakt zijn of mensen die bevrijd zijn Di dalam Kristus. in Christus. Sehingga iblis tidak berkuasa lagi atas hidup kita. Met andere woorden, de Satan heeft geen macht meer over ons. Iblis tidak berkuasa lagi menuduh. En de Satan heeft ook geen macht meer om ons te beschuldigen. Ya, menuduh kita Te beschuldigen. dari kehidupan kita yang lama. Iblis tidak berkuasa lagi. Van het oude leven wat wij hebben gehad. En de Satan heeft geen macht meer. Iblis tidak bisa lagi mengintimidasi kita. En de Satan heeft ook niet meer de macht om ons te intimideren. Mengapa? Waarom niet? Karena kita sudah dimerdekakan oleh kebenaran, Omdat yaitu wij firman Tuhan. al Halleluja. vrijgemaakt zijn, bevrijd zijn door de waarheid van Gods woord. Halleluja. Dan yang terakhir saudaraku, Laatste punt, firman Allah berkata dalam Efesus 5 tadi, zoals we net hebben gelezen, Efeze 5, hidup dalam terang, is dat we leven moeten in het licht. ya akan selalu berusaha mengenal apa yang menyenangkan hati Tuhan. En daar staat ook vermeld, en wij moeten moeite voor willen nemen, erachter komen of toetsen wat God mag behagen. Ini yang menjadi tujuan kehidupan anak-anak Tuhan. Alles wat God mag behagen, en dat moet ook het levensdoel zijn van ons als Gods kinderen. Di dalam setiap tindakan, In alles wat wij doen, perbuatan kita in onze handel en wandel, in onze daden. selalu menyenangkan Tuhan. En dat hier letterlijk wordt ook gezegd dat wij moeite voor willen nemen of willen toetsen wat God mag Tidak behagen. ada tujuan yang lain, saudara. En niet God behaagt. Karena untuk itulah Tuhan memanggil hidup saudara dan Daar saya. is geen ander doel voor ons leven waartoe Hij ons allen geroepen heeft. Untuk menjadi anak-anak terang. Om kinderen van het licht te zijn. Berusaha untuk selalu menyenangkan hati Tuhan. En daar zullen we ook moeite voor Halleluja. nemen. Of moeten nemen om te doen wat God mag behagen. Halleluja. Menyenangkanmu, senangkanmu. Er is een lied dat zegt, u behagen. Hanya itu kerinduan. Uw behagen is mijn verlangen. Wah, saudaraku, tidak ada yang dapat membanggakan dari hidup ini selain kalau hidup ini menyenangkan hati Tuhan. Er is niet iets in het leven van ons waar wij op trots kunnen zijn,
of mogen zijn als het dat niet iets is wat God behaagt. Ya, di dalam Amsal 16 ayat 7. Coba saudara baca. Kom, laten we samen lezen in Spreuken 16 vers 7. Ya. Apa kata firman Allah kalau hidup ini menyenangkan Tuhan? Apa yang akan dialami? Wat zegt Gods woord ons over wanneer wij leren God de Heer te behagen? Ya, Amsal 16 ayat 7 di sana In dikatakan, Spreuken 16 vers 7. ya, jika jalan seseorang menyenangkan Tuhan, En dan staat hier, als iemands wegen de Heere behagen, maka musuh-musuhnya pun akan berdamai dengan dia. Lihat saudara, doet hij luar zelfs biasa. zijn vijanden vrede met hem maken. Ja. Geweldig Ja. is dit. Memang Ya. sebagai anak-anak Tuhan kita diperhadapkan dengan berbagai macam persoalan dalam hidup ini. Ja, als kinderen van God zijn wij niet vrij. Ook van alle problemen van het leven of moeilijkheden. Bisa saja saudaraku, Natuurlijk kan het ook ons overkomen. ada orang-orang yang memusuhi kita. Kan het ook zo zijn dat mensen ons als vijanden zien of beschouwen. Sebenarnya orang-orang itu tidak memusuhi kita, tetapi mereka dipakai oleh iblis untuk memusuhi Kristus yang ada di dalam kita. Itu Vijanden maksudnya. is niet zomaar, maar dat de Satan een leven wil gebruiken om zo vijandig tegenover ons te zijn, omdat Christus in ons is. Ya, ada saudaraku, Ya, natuurlijk komt dat manusia-manusia ya, Natuurlijk yang komen tidak senang dengan kita karena kita cinta die Tuhan. mensen voor. Zij houden niet van ons, of misschien zij mogen ons niet. Dat is beter, omdat zij zien Christus in Ya, ons. karena kita hidup menyenangkan Tuhan. Omdat wij ons leven willen leiden, ja, leid ons leven om God te behagen. Karena kita melayani Tuhan. Ja, omdat wij God willen dienen. Ada orang-orang yang dipakai Natuurlijk. oleh iblis De Satan zal ook mensen willen gebruiken untuk memusuhi kita. om ons te zien als Ja. vijandige mensen. Ya, sebenarnya bukan kita yang dimusuhi. Yesus yang ada di dalam kita itu yang dimusuhi, Vijanden saudaraku. niet voor ons als mens, maar beter gezegd, omdat Jezus in ons is. Tapi oke, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, saudaraku. Karena firman Tuhan berkata, Maar het kan gebeuren, en maar Gods woord zegt tot ons. jangan saudara menjadi lemah. Ya. Laten wij niet daardoor zwak worden. Jangan saudara menjadi, aduh, gimana ini kok saya melayani Tuhan? Kok En dat wij justru niet bij onszelf afvragen, ja, waarom, hoe is dit mogelijk? Want ik dien toch de Heer. justru saya mengalami hal-hal seperti ini. En juist Jangan dit saudara soort bilang. dingen maak ik mee. Ya, karena firman Tuhan berkata, Wees daardoor niet verschrikt, want Gods woord zegt. jika jalan seseorang menyenangkan hati Tuhan, haleluya, Als de wegen van de mens de Heer behagen, maka musuh-musuhnya pun akan berdamai dengan dia. doet hij zelfs diens vijanden nogmaals vrede met hen maken. Ya, jadi nanti Tuhan akan ada saatnya, saudaraku. Dus het zal een moment komen, of zal de tijd zijn, Tuhan akan bekerja. dat God daarin ook wilt meewerken. Tuhan tidak pernah tinggalkan kita. En dat God ons ook nooit zal verlaten. Tuhan selamanya menuntun En het zal kehidupan. steeds en altijd ons leven leiden. Yang penting adalah Wat belangrijker is, senangkan hati Tuhan. dat wij leren, Senangkan hati Tuhan. leren om in te zien wat Gods hart zal behagen. Ya, maka damai sejahtera Tuhan akan dilimpahkan. Leren in te zien wat God Halleluja. blij maakt, dan zal de vrede van God Halleluja. in ons leven overvloedig stromen. Oh, saudara akan mendapatkan Halleluja. perlindungan Tuhan yang luar Dan zal biasa. God wel degelijk u beschermen. Orang yang dulu tidak senang dengan saudara, Tuhan bisa berbalik, bisa berbuat baik kepada orang itu sehingga berbalik kepada saudara dan memberkati hidup saudara. En mensen die misschien u niet mogen en dat ze daarna zullen veranderen. Ya, jadi intinya adalah En maar wat belangrijk is,
yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita. En wat Gods wil is voor ons levens. Jadilah memiliki kehidupan sebagai anak-anak terang. En dat wij worden, nogmaals, als kinderen van het licht. Tuhan Yesus De memberkati. Heer Jezus zegt u allen. Mari kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Hamba-Mu sudah menyampaikan kebenaran Uw firman-Mu. dienaar heeft de waarheid doorgegeven van uw woord. Bahwa Engkau menghendaki U wilt van ons untuk kami menjadi anak-anak terang. dat wij allen zullen worden kinderen van het licht. Terang Kristus Het licht van Christus. yang memenuhi kehidupan kami. Dat ons leven zal vullen. Dan itu terpancar En dat het ook mag schijnen door ons melalui heen. hidup kami kepada orang. Door onze levens heen aan andere mensen of tot andere mensen. Karena terang berbuahkan keadilan. Want het licht zal met zich meebrengen de vrucht van gerechtigheid. Terang berbuahkan kebenaran. Met zich meebrengen de vrucht van waarheid. Terang berbuahkan kebaikan. Het licht zal met zich meebrengen goedheid. Dan terang akan terus membawa kehidupan kami untuk menyenangkan Tuhan. En het uw licht zal ons meebrengen naar wat heet om u te mogen behagen. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Materaikan firman-Mu. En verzegel uw woord. Buat kami terus mengerti En dat kehendak-Mu. we steeds meer uw wil mogen begrijpen. Supaya melalui hidup ini Zodat door dit leven nama-Mu yang uw naam wordt verheerlijkt. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus Kristus. En die liefde van onze Heer Jezus. Dan persekutuan Roh Een Kudus. gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara dan Die is met u en met mij. mulai hari ini. We beginnen vanaf vandaag Besok. en morgen Bahkan sampai Maranatha. tot Maranatha. Tuhan Yesus datang. De Heer Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan In Yesus de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami sudah Christus berdoa sama hebben we Tuhan. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara semua. De Heer Jezus zegent u allen.